Nou, Albert Kok, hartelijk dank dat je ons wil ontvangen thuis. Zoals ik jou heb gemaild, het ADNG geeft een reeks boeken uit met biografische schetsen van grondleggers van de psychologie, onderwijskunde en pedagogiek. Bij die reeks hebben we ook een oral history project en daarin worden ongeveer 20, 25 emeriti hoogleraar psychologie geïnterviewd over hun carrière. We stellen altijd als allereerste vraag, kun je kort iets schetsen over het milieu waarin je grootgebracht bent? Je bent 1939 geboren in Singapore. Dus kort iets over je milieu en wat jou ertoe gebracht heeft dat je psychologie ging studeren. Ja, het zijn twee. Nou ja, toen ik geboren werd het al heel lang geleden. Dat was dus een jaar, zeg maar, drie jaar voordat de oorlog uitbrak daar in Singapore. Mijn vader begon als dameskapper. Als dameskapper? Dameskapper, ja. Albert Kok. En is toen aan boord van schepen gaan werken die naar de oost gingen op en neer. Onder andere de Dempo. En hij kwam zelf uit een heel arm arbeidsmilieu van 7, 8 kinderen. En hij was oudste zoon. Ja. Hij zou heel vroeg de kost verdienen. En het kapper worden, dat leek hem wel iets. Hij kon ook bij de scheepswerven gaan werken, maar daar was hij eigenlijk niet sterk genoeg voor. Alleen maar hele sterke jongens gingen naar de scheepswerven. En mijn vader was meer voor het verfijnde werk, zeg maar. Dus die koos dit beroep. Is toen als scheepskapper ook een keer in Singapore gekomen en daar gedacht, ja, daar wil ik eigenlijk gewoon heen. Ja. Daar wil ik wonen met mijn vrouw, waarmee ik net getrouwd was. Hij heeft toen, dat is al ergens geweest in 1936, heeft hij daar inderdaad een winkel gekocht in Singapore. Ja. Orchard Road, wat jullie misschien nu kennen. Ik dat ben er ooit wel geweest. Grote winkel, galerij. Ja. Al die huizen die er toen waren, die zijn er nu niet meer. Zijn allemaal die vervangen de grote hoe heet het, shopping malls. Ja. Tegenwoordig de duurste stad om te wonen. Ja. Nou, in ieder geval, dat is toen gelukt eigenlijk. En dat was voor hem eigenlijk een soort gouden tijd. Want hij was inderdaad ladies hairdresser. Ja. En er kwamen ook veel Europeanen kwamen daar op bezoek. Maar ook bijvoorbeeld, dat weet ik dus niet, maar dat weet ik uit verhalen. De Sultan van Johor kwam dan wel eens aan met de Rolls Royce. En die moest mijn vader ook knippen. Ja. Nou ja, goed. En toen in 1939, 1 oktober, werd ik geboren. En mijn vader vertelde dan altijd dat op de dag van mijn geboorte in het General Hospital in Singapore keek hij uit het raam op de zesde of achtste verdieping en zag daar de Willem Ruis, maar de Oranje binnenkomen, een van die bekende schepen die naar het oost gingen, op een maiden trip. En dat verhaal dat was een soort flashbulb memory van mijn vader en dat vertelde hij steeds. Ja, ik weet nog dat je toen de Oranje binnenkwam en dat je toen geboren werd, een flinke zoon van 8 pond, et cetera. Nou, dat was dus voor mijn ouders een gelukkige episode. Daarvoor was het, de eerste baby was overleden en ik was dus een tweede baby en het ging allemaal erg goed. Mijn vader en mijn moeder waren allebei vrij knappe mensen. Ik heb nog een heel oud filmpje een zwart-wit filmpje, 8 mm filmpje, wat ik op YouTube heb gezet. Dan kan je nog Singapore 1950, dat was weer een stuk later. Ja. Maar in ieder geval, toen brak in Nederland, het ging allemaal heel goed. En mijn vader was dus eigenlijk, had precies datgene bereikt wat hij toen wilde, in een winkel in Singapore. Toen brak de oorlog uit in Nederland en kort daarop ook in de archipel, Aziatische archipel, omdat de Japanners de oorlog hadden verklaard aan Engeland. Singapore was een Britse kolonie. Ja. En er was op een gegeven moment de dreiging van toen was ik 3 jaar oud, dat de Britten zouden worden overspoeld door een Japanse invasie. Een ander wel interessant verhaal is, mijn vader die dacht dus, die Japanners komen niet vanuit zee. De Britten hadden overal om Singapore heen verdedigingswerken aangelegd, allerlei bunkers. Ja. Ik dacht, de Japanners komen uit zee. Dus misschien een aardig verhaal. Je kan het er ook uitknippen hoor. En mijn vader zei, nee, die komen niet uit zee, die komen vanuit land. Dat is veel, veel sneller. Die komen vanuit het schiereiland van Malakka, steken over en zijn dan zo in Singapore. Een paar dagen later kwamen de mensen van de Britse Intelligence Service, geheime dienst, kwamen bij ons aankloppen. Mr. Kok, can you come to our office? Kortom, hoe kom je aan die informatie? Nou, mijn vader zei, ja, ik heb helemaal geen informatie, het lijkt me gewoon meest logisch.
Dat gebeurde in feite. Een paar weken later kwamen de Japanners helemaal niet vanuit zee. Singapore was eigenlijk niet beschermd, want de hele de legermacht stond eigenlijk klaar om de Duitsers tegen te houden. Ja. Het had gewoon een lagere prioriteit, want het was wel een kroonkolonie. Oké, en wat is er toen gebeurd? Ja, nou, toen was dus inderdaad mijn vader en moeder zijn toen allebei ingelijfd bij de bescherming bevolking. Mijn moeder reed op grote trucks rond en mijn vader die had een uniform aan en moest ook de gebouwen beschermen, geloof ik. Toen deed zich de mogelijkheid voor om te vluchten naar Australië. Mijn vader had al een boot besproken, die lag klaar in de haven van Singapore. Maar mijn moeder die besloot op het laatste moment, dat wil ik niet. Die kreeg ze heimwee en die dacht, nee, ik wil gewoon bij jou blijven. Mijn vader zou dan blijven om voor zijn zaak nog goed te zorgen. En dan. Dus, even wachten, ik geloof dat ik even iets verkeerd vertel. Ja, nee, dat klopt. Die boot naar Australië ging niet door, dus wij gingen weer terug naar huis. Maar kort erop werd het toch heel spannend. De Japanners zouden dus de Strait of Johor oversteken. Dus dan heeft mijn moeder toch met mij besloten om naar Java te gaan. De toenmalige Nederlandse kolonie. Ja. Dus dat durfden ze wel aan. Afgesproken dat we elkaar dan in Java zouden ontmoeten. Ja. Bij het consulaat of iets dergelijks. Mijn vader op het laatste moment met een klein bootje met de leden van het consulaat overgestoken naar Sumatra. Ja. Is toen via Sumatra met een treintje en met zo'n karretje wat over de rails rijdt. Weet je wel, zo'n duwkarretje is hij naar de zuidpunt van Sumatra gegaan, daar overgestoken naar Java. En daar hebben we elkaar toen ontmoet. En kort daarop, nou misschien heeft dat een paar maanden geduurd, is de familie Kok, dus mijn vader, moeder en ik zijn geïnterneerd, Japanse kampen gereden. Mijn vader, mannen werden gescheiden van moeders met kinderen. Ik was nog 3 jaar of 4 jaar. Dus mijn vader ging naar een kamp dat Chimahi heette, vlakbij Bandung. En ik ging met mijn moeder, zat tijdelijk in een ander kamp. Ja. Het is een vrij ingewikkeld verhaal, want je voortdurend verhuisde van hot naar haar. Maar uiteindelijk ben ik met mijn moeder beland in Muntilan, dat is meer aan de oostkant van Java, aan de voet van de vulkaan Merapi. Ja. En daar hebben we dus 3 jaar gezeten ongeveer, totdat de bevrijding een feit was. En heb je daar nog heel sterke herinneringen aan, de tijd dat je daar als kleine jongen... Eigenlijk niet zoveel. Ja. Ja, dat klopt ook met de psychologie, heb ik begrepen. Er zijn mensen die beweren hoog en laag dat ze alles kunnen herinneren in de periode. Ik herinner me wel de latere fase, dus toen ik zo'n 6, 7 was. Ja. Dan is dat brein toch, zou je kunnen zeggen, voldoende ontwikkeld. Ja. Hippocampus, et cetera, what have you. Dus die latere fase herinner ik me wel. En wat je in die tijd, wat eigenlijk het vervelendste was de voortdurende onrust, de onzekerheid en ook de angst dat je als klein jongetje je ouders en je moeder zou kwijtraken. Ja, gevoel van ons. Dat was gewoon... De aapjes van Harlow, je klemde je vast aan je moeder. Ah, gevoel van onveiligheid. Maar ja, goed, ik weet niet of dit verhaal te lang duurt hoor. Het gaat vrij lang door. Ja. We zijn toen na de bevrijding van Java zijn we dus gerepatrieerd met een eerst naar Singapore. Ja. Mijn vader wilde echt zien wat er over was van die zaak, maar we mochten eigenlijk Singapore niet in. Ja. We zijn toen gezamenlijk, toen het gezin herenigd was, mijn vader, mijn moeder en ik. Ja. Ik herkende mijn vader onmiddellijk, dat is wel heel interessant. Ik denk van foto's, hij kwam aanlopen, 's ochtends vroeg. En ik sprak toen nog Engels. That's daddy. Dus ik kwam op toe, sprong tegen hem aan. Een grote man in een kaki pak met transpiratieplekken onder, je kent het wel, een warme weg kom je aanlopen. Ja. Het was toen een hele gevaarlijke tijd, want de Indonesische vrijheidsstrijders, de Pemuda's, die waren actief en die maakten gewoon maakten mensen een kopje kleiner. De Bessiap-periode, geloof ik. Ja. Bessiap, ja. Dus dat was eigenlijk de gevaarlijkste periode na de bevrijding. Dus we waren blij dat we weer met een troepentransportschip de Kota Inten naar Nederland zijn teruggekeerd uit Singapore. Ja. We waren eerst van het Java. Ik denk, dat was Surabaya, denk ik, naar Singapore naar Rotterdam. Ja.
En daar zijn we toen hoe lang zijn we daar gebleven? Ik denk een half jaar of een jaar. Toen wilde mijn vader weer terug. Want zijn grote droom, een eigen dinges, ja, in Singapore, die was wreed onderbroken door de oorlog. Ja. Dat heeft al 4 jaar tot dan geduurd, de hele periode. Dus hij is teruggekeerd naar Singapore en wij zijn hem naar het land gevolgd. En daar, ben je naar de middelbare school geweest? En ja, dat was nog de middelbare school hoor. Ik was nog een heel jong broekje. Ik was zoiets van, zes jaar. Dus lage school Ja, dat was de Hollandse school van meneer en mevrouw de Boer. Die runden daar lagere school en drie klassen. En Hollandse naam drie klassen HBS. Bij, dus, dus dat was wel een hele leuke tijd. Ja. Heb je ook Nederlands gesproken op die school? Allemaal. De Hollandse school. Meer de blanke jongetjes. Ja, ja. Singapore was natuurlijk ook nog een Engelse kolonie. Ja. Dus alles maar blank en bruin en geel. De Chinezen en Maleisiërs enerzijds. De Britten. Dat was allemaal nog streng gescheiden, een soort apartheid. Ook in het zwembad waar we dan zondags heen gingen, was het ook alleen maar voor blanken, zeg maar. Ja. Britten. Ja. Ja. En tot hoe lang heb je uiteindelijk daar in? Dat was tot, even kijken, 1950. 1951 zijn we teruggekeerd naar Nederland. Het was eerst bij mijn oma, oftewel Opoe Verheyen. Dat was een hele sterke, arbeidersvrouw, zou je kunnen zeggen. We hebben dus bij Opoe een huis gewoond en daarna is mijn vader ook weer teruggekeerd. Hij heeft zijn zaak verkocht. En dat zal ongeveer geweest zijn in, 52, 53. Ja. Dus de middelbare school heb je in Nederland? Ja, middelbare school heb ik in Nederland gedaan. Ik ben toen altijd op katholieke scholen gezeten. Ja, en waar ergens? De middelbare school was, de lagere school was nog in Vlaardingen en Schiedam. Overvolle klassen, herinner ik me. Jongetjes die, toen ik uit Indië kwam, dachten dat ik zwart zou zijn, dat ik heel goed kon voetbal. Ja, ja. Dat is niet het geval. Nee. En toen in Rotterdam ben ik op het Franciscus College beland. Zeg je iets? Alleen maar jongetjes. Mijn vader en moeder vonden dat ik maar naar het gymnasium moest. Ik wilde zelf liever naar de MULO. En daar zaten mijn vriendjes op, maar het gymnasium, dat leek me ook wel wat. En daar heb ik toen 6 jaar gezeten. Ja. En bent u daar in aanraking met psychologie gekomen? Omdat u psychologie bent gaan studeren? Ja, toen een beetje het eind van de... Ik had eigenlijk... ik koos eigenlijk voor Alpha. Dat is een verkeerde keuze geweest. Dat had te maken met, denk ik, deels ook een hele strenge leraar die de beta-vakken gaf. Mm-hmm. Natuurkunde was een beruchte leraar waar iedereen eigenlijk bang voor was. En die ook... er werd ook geslagen op die school. Hè. Dat was heel nog normaal. Ja. En de leraar wiskunde, dat was een aardige man, maar dat was een bijzonder strenge man. Die kwam dus binnen met een grote passer. Zo'n grote passer met de ene kant een krijtje, aan de andere kant een stalen pen. En die kwam dan binnen en die zette die pen tjak, in dat bord. Ja. Toen ben ik toch maar gekozen voor de aardige paters die de Alpha-opleiding deden. Dus ik heb toen gymnasium Alpha gedaan, waardoor ik eigenlijk niet... te laat besefte ik dat ik liever medicijnen wilde studeren. Mm-hmm. Dat vond ik toch een interessant vak. Ja. En dat kon wel, maar dan moet je dus een aanvullende tentamens doen. Het zou nu makkelijker zijn geweest, maar colloquium, doctum doen, geloof ik. Dus toen dacht ik, wat er dichtstbij stond was eigenlijk psychologie. Toen bent u naar Amsterdam gegaan? Ja, naar Leiden. Oké. Ja, naar Leiden gegaan. En dat was dus in 52 kwam ik eraan. Ik was net 18 geworden. En dat is eigenlijk een... ik sla dus de hele periode van de middelbare school even over. Dat was eigenlijk een moeilijke periode in ons gezin. Ja. Ook vanwege het zusje wat toen geboren werd en overleed aan een erfelijke ziekte. Mm-hmm. Dus eigenlijk weer een tweede keer dat mijn moeder dat overkwam. Ik was eigenlijk het derde kind, het middelste kind wat goed gelukt was. Ja. Maar goed, het was heel prettig om toch dat stadje waar we toen woonden, Vlaardingen, te moeten verlaten. Ja. En naar Leiden te gaan, waar ik dus een kamer had. En ik ben ook lid geworden van het Leids Studentenkoor. Ja. Minerva. Dat vond ik al aardig. Waarom koos u voor Leiden?
Dat was eigenlijk toen de dichtst bij Rotterdam, zeg maar, omgeving. Ja. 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 En er zat Goris in die tijd, Albert. Wat zeg je? Goris zat daar toen, geloof ik, in Leiden. Ja, ja. En hoe heeft u die studie daar ervaren? Ik heb dat in mijn boekje, mijn levensverhaal, uitvoerig beschreven. Dat, eigenlijk was die hele psychologie-studie stelde daar eigenlijk niks voor. Dus ik heb... dat krijgen we toch geregeld te horen. Over Leiden krijgen we het voortdurend te horen. Ja, Leiden stelde niks voor. Dat was eigenlijk... ik heb daar ook mijn eerste vrouw ontmoet, een Koosje Cuperus, mag ik wel zeggen. Ja. En dat was een hele gezellige tijd, veel feesten. Ik heb ook nog een paar jaar wedstrijd geroeid bij Njord in de 8. Eerstejaars 8, tweedejaars 8. En toen kostte dat eigenlijk te veel tijd. Ja. 3 uur per dag was je toch kwijt. En ik was eigenlijk toch meer een soort beetje een luie roeier. Dat was wel een goede techniek, maar ik had het er niet voor over om elke dag daar uren in die boot te zitten. Ah. Dus ik deed gewoon de psychologie daar zo'n beetje bij. En werkte ik ook voor een studentenreisbureau, het NWBS heette dat, die tijd. Dat bestaat nu niet meer, geloof ik. Dus dan had ik al een aardige baan bij de afdeling scheepvaart. Een baan bestond in het organiseren ook van overtochten naar Amerika en terug op boten. Die met Amerikaanse studenten naar New York gingen en dan weer terug. En dan verzorgden wij een heel educatief programma aan boord van die boten. We hebben het dan over de waterman en de grote beer en dat soort. 65 afgestudeerd, geloof ik. Ja, ik ben nog een tijdje assistent geweest bij Goris. Had je een specifieke, ontwikkelde je specifieke interesses binnen de psychologie tijdens je studententijd? Ja, toch eigenlijk wel. Ik ben geloof ik officieel afgestudeerd in de ontwikkelingspsychologie. Ja. Ik was assistent bij Goris. Ja. En verder had je eigenlijk niet die specialisaties die je nu had. Je had ook geen opleiding in de experimentele psychologie, functioneer bestond niet. Dus je had de afdeling schoolpsychologie van Van den Broek. Dan had je ontwikkelingspsychologie van Goris. En Goris deed een beetje alles. Dan had je een hele tijd niks. En dan kwam dus professor Van den Berg, die de klinische psychologie deed, of conflictuologie. En die mensen zaten allemaal in aparte huisjes. Ja. Net zoals naderhand in Utrecht, waar ik nog een tijd heb gewerkt. Dus Goris zat op het Rapenburg in een gebouw. En Van den Berg die zat op een ander gebouwtje op het Rapenburg, conflictuologie. En Van den Broek en schoolpsychologie zat weer op een andere plek. Ja. En Van den Berg is dan J.A. Van den Berg van de metablezing, krijg je dat. Dat is voor de kijkers wel goed om te weten. Pim Leefveld, die was toen ook in Leiden, was iets ouder dan ik. Dat was mijn mentor. Mm-hmm. En die maakte wel een grapje. J.A. Van den Berg, die was altijd had een bepaalde stijl. Hij kon heel suggestief overkomen. Zei Jans van den Berg wat minder slim was geweest, was hij tapijtenverkoper geworden. Van den Berg die stond dan zo stond er voor de klas. En dan, ik mag ook staan, zei hij, ja, dames en heren, is het niet wonderlijk wat er in die tijd gebeurde. Dus de tijd van Janin en Charcot en toen Freud daar. Nou ja, hij vertelde dat heel suggestieve wijze, kon heel goed college geven. Was een wiskundeleraar die medicijnen is gaan studeren en toen bij chef de kliniek nog is geweest in Parijs bij Janet. Wel een interessante man, ik denk toch de meest erudite man. En dan had je natuurlijk, als coming young man had je John van der Geer. En John van der Geer die was eigenlijk lector in de experimentele psychologie. Maar er was eigenlijk helemaal geen laboratorium. Het was eigenlijk een beetje perceptiegericht. Het laboratorium bestond eigenlijk uit een aantal apparaten die door de amanuensis in elkaar werden gezet uit mechanodoos onderdelen. Om optische illusies te illustreren. Dat was eigenlijk een hele klussenperiode. John van der Geer die ontwikkelde zich. Dat was eigenlijk toch later mijn voorbeeld geworden. Ik was niet hij had zijn eigen groep, een eigen groep van vrij briljante studenten. Charles Fleck, Martin Kornstra. Pim Leefveld, Jean Michon, die zijn allemaal gepromoveerd bij... zaten dus een beetje in die groep van de Geer. En Van der Geer had ook een aanstelling bij Zintuig Fysiologie. In Soesterberg. En Michon was dan volgens mij voor mijn tijd al. Ja. En Sanders ook, die heeft ook in Leiden gestudeerd, maar dat is voor mijn tijd. Ja. En
kijken waar ik gebleven was. Ja, Van der Geer die maakte een gegeven moment de switch van experimentele psychologie naar datatheorie. En die gaf avondcolleges voor vrijwilligers. En ik heb eigenlijk de meeste van die colleges al gevolgd. En dat was het boek van Torgerson, Scaling Techniques. Het ging veel meer over statistiek en methodologie. Ja, statistiek en de factoranalyse. Dat was toen net het nieuwe, het geheime wapen, als het ware, voor de psycholoog. Ja. Je had een boek van Harman, Modern Factor Analysis, gaf hij een college in. Ja. Nou, dat heb ik dan eigenlijk opgezogen. En dan denk ik, ik wil eigenlijk ook die kant daar toch een beetje, die functieleerkant. Dat ontstond in die tijd. En toen wist je ook wel dat je wilde gaan promoveren? Dat was toen nog niet zo expliciet hoor. Maar ik heb toen gesolliciteerd. Toen was ik afgestudeerd, moest ik nog een dienst. Dat had je nog. Ik had uitstel gekregen, militaire dienst. Dan heb ik nog een 18 maanden heb ik rondgeheupeld op de Veluwe bij de Koninklijke Landmacht. De tweede luitenant bij de infanterie nog. En geen psychologisch onderzoek gedaan? Toch wel, ja. Toch wel, ja. Want het is natuurlijk een heel cohort met psychologen die zijn gepromoveerd op data die ze bij de marine hebben opgedaan bijvoorbeeld. Nee, ik was toen op een gegeven moment, nadat dus die versnelde opleiding tot officier achter de rug was, heb ik een jaar bij het selectiecentrum van de Koninklijke Landbouw gezeten. Dat was in Leuzen. En toen heb ik daar, wat was mijn taak daar? Dat was het afnemen van interviews bij middelbare scholieren die... als officier wilde worden om te kijken of ze geschikt waren officier. En het ontwerp van vragenlijst. Dus ik heb toen een paar vragenlijsten gemaakt. En die ook geanalyseerd met programma's die gebaseerd waren op dit boek van Harman. Modern Factor Analysis. Onder andere een vraaglijst ambitie officier. De beste vragen die waren van... die het heel goed deden qua validiteit was... hoe graag wilt u officier worden? Ik wil, het is het liefst door de hele wereld. A, B, wel leuk. C, het lijkt me wel wat. C, een stap echt tegen. Dus belangrijk was dat je die A koos. Dat was dus die methode die ik dan toepaste voor die hartanalyse. Dat was gebaseerd op een boekje van Hofstee uit Groningen. Ja, Wim Hofstee. Ja, de vraaglijstsituatie. Die zei, een vraaglijst meet alleen maar iets... Als die doorzichtig is. Mensen moeten weten waar die vragen op slaan. Geen dubbelzinnige vragen. Je had ook wel leugenvragen. Vertelde alleen maar de waarheid. Die zat er altijd wel in. En de methode die ik daar toepaste, dat was de methode van Losh en Harris. Het was het differentieel wegen van antwoordgewicht. Meestal heb je 3 graag, 2 neutraal, 1 niet. Maar soms was het neutraal antwoord had hoog score. Het was eigenlijk een leuke leerschool eigenlijk. Leren programmeren in Fortran en aan de Algol. En toen ik uit dienst kwam, en ik was inmiddels ook getrouwd. Klopt dat? Ja, ik ben na mijn afstudeer getrouwd, kindje geboren. En toen ik daar in Leusden zat bij het selectiecentrum van de Landmacht, toen kon ik 2 dingen doen en kon ik militaire dienst blijven. En de hoofd van die afdeling, dat was een burger, meneer de Klerk. Een licht stotterende man en die zei, wil je niet gewoon hier blijven, want die vragenlijst vind ik zo interessant dat je dat kan. En dan die eindrang, kan ik je beloven, is het woord dan, je eindrang is een kolonel. Dat leek me toch eigenlijk niets, dat wereldje blijven. Ik vond het wel leuk in dienst hoor. En toen ben ik maar gesolliciteerd. Mijn eerste sollicitatie was ergens bij de VU, afdeling, hoe heette dat ook alweer, iets van psychodiagnostiek en beroepskeuze. Dat was echt een soort mijn eerste oriënterende sollicitatie. Toen was er een tweede mogelijkheid, was bij het Laboratorium voor Ergonomische Psychologie, een TNO-instituut in Amsterdam. Dat was toen in het Jan Swammerdam-instituut, wat inmiddels is afgebroken in de Constantijn-Hagenstraat. Ja. Dat was een groot wit gebouw. Ja. En daar zat op elke verdieping zat daar een onderzoekslaboratorium, dat was een nieuw gebouw. En daar zat dus de afdeling fysiologie en daar zat dus ook de afdeling arbeidshygiëne van professor Zielhuis. En daar werkte ook Zielhuis, ja. En dan een subafdelingje van Zielhuis en dat Coronel Laboratorium voor arbeidshygiëne. Dat was dus Laboratorium voor Ergonomische Psychologie. Dat leek me wel aardig. De baas daarvan was een Kalsbeek. Kalsbeek, die,
Ik sprak ook vrij goed Frans, geloof ik. En dat vroeg hij ook of ik Frans sprak. Want hij had heel veel Franse contact. Dus ja, en dat kon ik wel. Dan heb ik even laten zien dat dat goed ging. En toen kreeg ik een antwoord op mijn sollicitatie dat hij me graag wilde hebben. Parce que je garde de vous une très bonne impression. Dus ik holde naar mijn vrouw. God, wat is nou zeg. Ging dat makkelijk. En er wordt me al een baan aangeboden. Dus het was... We zijn toen naar Amsterdam, we wonen nog in Leiden, we zijn Amsterdam verhuisd, de Michelangelo straat hierachter. En ik had een baan vlakbij, waar ik heen kon fietsen in 5 minuten. Dus dat was fantastisch. En daar heb ik eigenlijk toch de eerste schreden gezet. Op dat laboratorium van economische psychologie, het lab, daar kon ik ook een reisje maken naar Cambridge. En dat is wat ik hier laat zien in mijn andere interview. Dat was een NATO Short Term Memory Workshop in Cambridge in 68. En dat vond ik eigenlijk een bijzondere ervaring. Ik moest de hele dag toch hard werken, experimentjes doen. En ik was daar met nog iemand anders van dat lab, dat instituut heen gegaan. En wat we daar toen deden was het meten van mentale inspanning. Ja, want op dat, het grote laboratorium waar ik zat van Zierhuis, daar ging het om fysieke inspanning. Mm-hmm. Meten van fysieke inspanning en de kosten daarvan, menselijk lichaam. En het idee van Kalsbeek was dus, dat had hij dus in Cambridge ook opgepikt, dus dat je mentale belasting, dat zie je niet, hè, uiterlijk. Je ziet ook geen zweetdruppeltjes, maar dat kan je dan meten door naar het lichaam te kijken, naar de hartslag. De variabiliteit van de hartslag. Als mensen zich mentaal inspannen, rekensommetjes gaan maken, of een bepaalde reactietaak doen, een keuzereactietaak waar je heel goed moet opletten, dan gaat het hart niet zozeer sneller lopen, maar regelmatiger. En dat verschijnsel, dat heette toen sinusaritmie. En daar hadden we ook een apparaat voor ontwikkeld, een cardiotachometer, en dan kon je dus dat meten. En dan kon je dus, dat hadden jullie zelf ontwikkeld? Idee, ja, Kalsbeek's idee eigenlijk. Maar Kalsbeek had het weer uit Cambridge meegenomen, helemaal eigen idee. En we hebben dat verder ontwikkeld. Na een jaar raakte ik was toch eigenlijk iemand die altijd zijn eigen gang ging, zou je kunnen zeggen. Ik had dat lijden wat in Leiden ook tot een zekere kleine broeien met professor Gores. Omdat Gores, die wilde dat je bepaalde dingen deed als kandidaatassistent die ik dan weer niet wilde, zoals surveilleren. En dat liet ik dan niemand anders over. En ik zelf ging dus andere dingen doen. Eigenlijk helemaal fout natuurlijk. En bij Kalsbeek eigenlijk ook, die wilde op een gegeven moment... Je wil onderzoek doen naar het meten van afleidingsstress door mensen te laten schrijven. Dus gewoon een proza laten schrijven. En op een gegeven moment had je een dubbeltaakmethode. Naarmate die de eerste taak, de primaire taak, een hele interessante techniek, de eerste taak moeilijker wordt, die heeft dan prioriteit, ga je die tweede taak verwaarlozen. Dus je kon dus aan de hand van het handschrift zien hoeveel inspanning de eerste taak voelt. Ja. Dus dat was iets al, het lijkt een beetje op die fysiologische maat, maar dat is op gedragsniveau. Ja. Maar hij was dan geïnteresseerd in de inhoud. Dus een beetje een psychodynamisch interesse had hij. Want dat handschrift, maar ook de inhoud van het handschrift gaat deterioreren. Maar wat je ziet is dat mensen gewoon minder gaan schrijven. In plaats dat ze 30 woorden op een regel schrijven, gingen ze. Het handschrift wordt dus chaotisch. Ja, ja. En het eerste wat je ziet is eigenlijk dat het proza gaat achteruit. Een ander woord daarvoor was meneer Shannon Weaver. Dat is de entropiemaat, de informatiewaarde van gesproken Nederlands of Engels. Maar om dat te kunnen meten, moet je al die woorden moet je dus in kaart brengen. Je moet dus in de computer gaan zitten, zelfstandig naar woorden. Ja. En dat programma, dat had ik dus niet, maar ben ik naar het mathematisch centrum gegaan. Een beetje op eigen houtje. En daar zat een Brand Corsius, die overleden is inmiddels. En Brand Corsius was een wiskundige en die had wel zo'n programma in zijn la liggen. Ging hij wel even schrijven om door mij gecodeerde Nederlands om te zetten in entropiemaat van meneer Shannon en Weaver. Nou, dat ging eigenlijk heel goed. En dan kwam eruit dus dat die entropie die liep enorm achteruit. Want als mensen gewoon iets anders in hun hoofd hebben, dan verwaarlozen ze als maar. Maar het mathematisch centrum of Brand Corsius stuurde ook een rekening van iets van 5000 gulden. En mijn baas, die werd toen heel nederig. Ja, waar heb je dat niet verteld? En ik dacht, sorry, ik wist ook niet dat de jongens zo duur waren.
Dus dat was dus eigenlijk al de eerste aanzet van ik wil het zus doen. Was het misschien ook dat het brandcursus niet zo op had met psychologen, zoals Buikhuizen bijvoorbeeld, dat hij dacht... Nou, ja, ja. Maar eigenlijk de reden was omdat hij vond mij eigenlijk eigenwijs. Daar kwam het op neer. En toen stuurde hij een gepeperde rekening. Ja, de gepeperde rekening. Ja. Ja, en ik had ook het idee van nee, je moet die experimenten niet zus doen, maar anders doen. Het is allemaal veel te los. Ja. Het moet allemaal heel strak. En dat moest dan echt op mijn manier. Op een gegeven moment kreeg je de situatie dat iedere keer als ik daar op de gang vertoonde, kon die man op mij af. Want hij wilde wel hard op laten zien dat hij de baas was. Eventjes een zwaar tegen je aan. En je weet wel, even je aan plas. Dus op een gegeven moment dacht ik, nou, ik zoek iets anders. En toen kon ik via een vriendje van mij, wat ook op hetzelfde instituut werkte, die naar Utrecht was verhuisd, kon ik een baan krijgen in Utrecht. Dus ik kon toen tegen mijn baas zeggen van Kalsbeek, die overigens heel goed meende, geloof ik hoor. Maar ik zei, ja, nou, als je er zo over denkt, zei, dan moet je maar naar iets anders zoeken. En ik zei, nou ja, ik heb al iets gevonden, ik ga naar Utrecht. Oh ja, ja of je moet bij, of ga anders maar bij... Ik moet bij Vrijdag werken. Dat doen ze ook zo wetenschappelijk. Vrijdag had geen baan. Die was al voorzien. Dus ik ben toen naar Utrecht verhuisd. Niet naar het lab van Linschoten, maar het lab van... dat was toen waar... hoe heet die ook alweer? De man van de testpsychologie en de... Van Lennep. Van Lennep, ja. David van Lennep. En Van Lennep was opgevolgd in Jos Dijkhuis. En dat instituut, dat heet het ISIP, Instituut voor Klinische en Industriële Psychologie. Hij had ook een afdeling psychometrie van Bert Tellegen. En daar ben ik toen, met die psychometrie terechtgekomen. Ik heb daar 4 jaar gewerkt in Utrecht. En dat was nog altijd niet voor je proefschrift? Toen ben ik toch begonnen, ja. Dat is een heel lang verhaal inderdaad. Maar Utrecht had je natuurlijk ook, had je de studentenrevolte. Dat was een gigantische chaos die daar losbrak. Instituten bezet en als jongere medewerker werd je ook meegetrokken in die maalstroom. Hoe stond jij daarin? Ik stond er ook, deed ook mee met de studentenacties. Geweldige conflicten met onder andere, dat was nog geen faculteitsraad. Dat was een college van curatoren. En er was al een faculteitsbestuur onder leiding van professor van Parere. Parere had echt, denk ik, behoorlijke hekel aan mij, omdat ik dus met de studenten hulde. Ja. Maar daartussendoor deed ik ook onderzoek. Dat onderzoek deed ik op het Nationaal Luchtvaartgeneeskundig Centrum. En dat bevond zich ook in Soesterberg, vlak naast het TRO-instituut. En daar kreeg ik gewoon een eigen proefopstelling, die ik trouwens op Utrecht ook al had. En die proefopstelling bestond uit een fysiologische meetapparatuur, een polygraaf. Dat is een apparaat waarmee je niet alleen hartslag kan meten, maar ook een EEG kon meten. Dus dat EEG vond ik wel interessant. Dus, wat ik daar dus deed, is met als proefpersonen waren dat allemaal jonge piloten die daar getest werden, die polygrafieapparatuur uitproberen. En ik heb een aantal taakjes bedacht. Mentaal inspannende taakjes. Ja. Terwijl die piloot een taakje uitvoerde, werden er ook metingen gedaan. Aan het menselijk lichaam, dus niet alleen hartslag, wat ik had geleerd op mijn vorige werkadres, of daarvoor, bij Kalsbeek. Mijn hartslag en ademhaling had ik, geloof ik, de bloeddruk, voor het bloeddrukvolume. Wat deden we nog meer? Ook de zweetsecretie, de gevangenische skin reaction. Ja. En ook de EEG, dat was dus iets nieuws. Wat in die tijd waarschijnlijk gewoon zeer geavanceerd was. De EEG plakte dus gewoon eerst 1 elektrode, toen 3 elektrode op het hoofd. En dan kwam dus een soort EEG-signaal uit. Maar was dat min of meer bij toeval dat jouw interesse ook verschoven richting psychofysiologie? Ja, dat is eigenlijk die. De aanleiding daarvan was toch eigenlijk het werk bij Kalsbeek. Dus hoewel ik dus ruzie had met Kalsbeek, ben ik natuurlijk wel dankbaar voor het feit dat hij me toch die opportunity heeft gestuurd. Ja. En ook dat ik dus dat congresje in Cambridge kon meemaken. Ja. Toen wist ik eigenlijk zeker dat ik kon mee doorgaan. En omdat ik toen ineens die apparatuur, want Kalsbeek had die apparatuur ook. Maar dat is een vrij autoritaire man, die zei nee, psychologen mogen zich niet bezighouden met EEG. Dat is voor een nieuwe medewerker die ik wil aantrekken, dat is een medicus, een neuroloog. En die mag, daarvoor is het apparaat bestemd. Ja. Dat
Nu ga ik weer even terug hoor. Ja, wat we dan eens deden, s'avonds gingen we stiekem naar de kelder waar die EEG-machine stond. Met een vriendje van mij. En dan zetten we het apparaat aan en dan gingen we toch kijken hoe dat ging. Hm. Echt een idiote situatie. Toen ontdekte ik dat het helemaal niet zo moeilijk was om dat EEG te meten. En je moest het wel kunnen kwantificeren. Dus in Utrecht ben ik daarmee doorgegaan en heb daar 125 proefpersonen door gejast. Ben ik begonnen met meten en aan de hand vormde zich het model, het idee, de vraagstelling. Eigenlijk een omgekeerde wereld. Eigenlijk exploratief onderzoek. Ja, maar het had wel een duidelijke vorm kreeg het. En de vorm die het kreeg, dat dit onderzoek wat later zou uitkomen in mijn promotieonderzoek, dat was activatie en specificiteit. Dus als je dus mensen inspannende taakjes laat doen, mentaal inspannende taakjes, die aandacht vragen. Ja. En je vergelijkt dat dan, je hebt verschillende niveaus van aandacht, makkelijk, moeilijk, ten opzichte van rust. Dan kan je al die fysiologische variabelen kan je in een soort standaardiseren tot één score met elkaar vergelijken. Activatie, dat was toen een begrip wat erg in de mode was. Dat kwam van Donald Lindsley. Die ook zich met het EEG bezig hield, voornamelijk met EEG. Maar activatie werd gezien als een soort globale diffuse reactie van het lichaam. Door de hersenen gestuurd, door de hersenstam, reticulaire formatie. Dus alles, het lichaam reageerde als een eenheid. Dat was dus het idee. En wat ik dus ontdekte dan, wat in Amerika ook een trend was, er bestaat ook precies als responsspecificiteit. Dus elke variabele. De hartslag doet iets anders dan de spierspanning bijvoorbeeld. En de EEG doet weer. Dus als je de profielen tegen elkaar uitzet, zie je wel dat als de taak moeilijker wordt, als de taak meer mentaal inspannend wordt, dat is allemaal een toename te zien geven. Dus die algemene activatie klopte wel, maar dat was ook zoiets als specifieke response patterning. Dus het lijkt een beetje op intelligentie, waar ze ook factor G en factor S. Hè. De vraag was natuurlijk, wat betekent die response patterning? Er waren mensen in Amerika, zoals John Lacey, die dachten dus dat je daarmee, als de hartslag afneemt, want dat was het bijzondere, wat de spierspanning neemt toe, de hartslag neemt af. Bijvoorbeeld dan zou dat de perceptuele verwerking faciliteren, dus het had ook een functie. Dat was eigenlijk het thema van mijn proefschrift, activatie en specificiteit. Maar je bent daar niet op gepromoveerd in Utrecht, maar aan de... Nee, later, ja. Want ik had een enorme hoop data verzameld in Utrecht. Maar Utrecht was de chaos, dus werd steeds groter. Ja. En op dat instituut, en dat gold ook voor het instituut van Linschoten, of waar het Linschoten was er niet meer, dat was dus van Pareren. En het instituut van, hoe heette die man ook weer, nou ja, waar ik zat, het ISIP. Dat is ook helemaal door studenten, zou je kunnen zeggen, overgenomen. Het IOP, het Instituut voor Ontwikkelingspsychologie, Langeveld, zat daar geloof ik, ja. Op een gegeven moment kwamen studenten ook, ja, die ik gaf les in de statistiek daar, dus niet in de klinische psychologie. En ik paste die statistiek ook aan een beetje de eisen van de progressieve studenten, want je moest verandering kunnen meten, een beetje de marxistische ideologie. Dus ik had allerlei hele moeilijke boeken over de measurement of change. Maar eigenlijk vond de student ook te moeilijk. Ja. En die wilde gewoon dat ik onderzoek ging doen om de arbeider te emanciperen. Toen heb ik gezegd, ja luister, dat kan, dit is mijn taak helemaal niet. Het is gewoon wetenschap. En nou ja, de grond, je kan gewoon zeggen, de grond werd je dan te heet onder de voeten. Toen werd er, zag ik een advertentie in de krant van de VU. De VU zocht en dat was ergens in een jaar, even kijken hoor, 67, 70. Zoek de fysiologische psychologie, die ook bereid is inleiding in de psychologie, het eerstejaarscollege inleiding in psychologie. Lastig college. Dus ja, wat doe je nou, dan ga ik solliciteren. En er waren nog een paar andere sollicitanten. We praten daar met Volkema. Volkema was de man van de experimentele psychologie. Dat heette ook vakkoopsychonomie. Dat is mijn eerste echte psychonomische werkkring. Evert van Ols was lector in de fysiologische psychologie. Dan was er ook nog een medewerker, Orlerbeke. Hij had ook leraar geworden daar. Ja. En dat was gewoon een leuk gesprek. En ik had wat artikelen al geschreven in die tijd over dat onderzoek wat ik in Utrecht had gedaan. En ik zei, ja god, kan ik hier dan ook op promoveren? Nou, dat vond van Ols prima. Dus dat zo gesproken, zo gedaan. Hoe zeg je dat? Nou ja,
Goed, ik ben daar in 1971 gaan werken en heb daar in totaal bij de VU 15 jaar gewerkt. Heb daar gewoon een academische carrière gevolgd, ja. Van wetenschap medewerker, eerste klas en hoofdmedewerker en UHD en ben gepromoveerd in 1976. Op een, ik heb het gewoon opgeschreven, het was nog niet bon ton om te promoveren op artikelen, ik heb gewoon een heel boek uitgeschreven. Ja. En de helft van het proefschrift was gewijd aan experimenteel onderzoek. Ja. En het tweede onderzoek dat was eigenlijk meer differentieel psychologisch, dus het meten van ik had dus die enorm grote steekproef van aspirantpiloten, 125 proefpersonen, om te kijken of je ook via de psychometrische aanpak en het gebruik van multiple regressievergelijkingen, zegt jullie iets, of je kon voorspellen of op grond van die fysiologische reacties of iemand een succesvolle piloot zou worden later. De laatste fase kon ik dus, heb ik erover geslagen, maar ik heb geslagen. Ik had wel eens die formule alvast klaar. Ik had als ware een soort tussentijds criterium gekozen of die mensen dus een goede beoordeling hadden daar op dat selectiecentrum. Maar je ging dus meer onderzoek doen naar individuele verschillen? Ja. Dus het proefschrift was eigenlijk hybride in de zin van dat zat een experimenteel psychologische kant in en een multivariate statistiek. Ja. Maar dat vond ik al aardig, die combinatie. En toen realiseerde je ook wel dat je gewoon in de wetenschap werkzaam wilde blijven. Toen kwam ook de ambitie om hoogleraar te worden. Dat was inderdaad toen ik dus... ik was een hoofdmedewerker bij de VU. De VU was dan ook, moet ik nog even terug naar de studentenrevolte. Ja. Want die studentenrevolte was begonnen in Nijmegen. Die was toen overgewaaid naar Amsterdam, naar de UvA en naar het ISIP, naar die instituut in Utrecht. Maar toen ik bij de Vrije Universiteit kwam, dat was dus eigenlijk een gereformeerde universiteit, daar duurde het wat lang toen ik daar kwam. Toen was die golf aanzetten. Ja. En herhaalde zich als het ware, dreigde zich diezelfde chaos te herhalen die zich ook in Utrecht had voorgedaan. Van bezettingen en ruzies en dat het instituut werd gesloten. En er zat dus een hele boze Fokkema die dus een soort knokploeg aan het vormen was van medewerkers van die studenten weg te jagen. Die zijn instituut, zijn kamer hadden bezet. En ik zat daar zo'n beetje tussenin, want ik sympathiseerde wel met die studentenopstand, maar ik wilde natuurlijk ook mijn goede relaties niet jeopardizen, zeg maar. Toen op een gegeven moment, toen dacht ik, dat ging te veel tijd vergen. Toen dacht ik, ik moet nu gewoon even aan het werk. Toen ben ik gewoon artikelen gaan schrijven. Dat kwam toen in de mode in de jaren, wanneer was dat? 78, 80, 81, 82 heb ik een vrij hoog tempo heb ik dus gebruikmakend van het laboratorium wat daar ons ter beschikking stond, heb ik die stap kunnen maken naar internationale publicaties. Eigenlijk heb ik nooit bewust graag steeds populair te worden. Dat vond ik eigenlijk wel oké, hoofdmedewerkerschap. Ja. Maar toen ging er toch iets knagen van ik moet iets anders doen. En toen bleek dus dat er een, nu praat ik over, even kijken hoor. Jaren 80, 85, 86, toen was er weer zo'n advertentie, kwam er professor Visser. Want ik wilde toch het liefst in Amsterdam blijven. En van de VU had ik eigenlijk een beetje genoeg. Ik kon op de VU ook eigenlijk geen hoogleraar worden, want je moest dan instemmen met de doelstelling. Kon je dat gewoon doen natuurlijk, maar de doelstelling hield in dat je beloofde dat je al je werk in het dienst zou stellen van het dienen van God en zijn evangelie. En ik had ervoor al verklaard dat ik geen niet gelovig was, maar ik had wel een katholieke achtergrond, maar dat ik dus, hoe noemde ik mezelf, kritisch humanist. Ja. Dus dat ging gewoon niet door, ook omdat de plaats van Evert van Olst werd ingenomen door zijn, zijn rechterhand, Cor Hordebeek, waar ik heel goed mee kon vinden. Allemaal een hele prettige sfeer op de Vrije Universiteit. Maar toen ik die advertentie zag, laat ik toch eens een gooi wagen. En dat was op de UvA die advertentie? Dat was op de UvA, ja. Okay. Ja. Ja, daar werd gevraagd inderdaad een hoogleraar in de fysiologische psychologie. Ja.
De VU heette het psychofysiologie, maar bij de UvA heette het op strategische reden fysiologische psychologie, want het mocht geen fysiologie heten, want dan kwam je in het vaarwater van de fysioloog. Dus dat was allemaal heel scherp op de snede bij de UvA. De psychologen houden zich met de psychologie bezig. Dat was voor in de ogen van de mensen van het herseninstituut, denk ik, een beetje een beetje warhoofden. Ja. En de fysiologen, dat waren dus de echte medici, de biologen, die hielden zich met serieus onderzoek bezig van hersenen. Dat zeg ik even, want het bleek naar de hand te kloppen ook, dat het zo was. Maar goed, ik heb toen gesolliciteerd bij de UvA, 86. En dat was gewoon een sollicitatiecommissie met, hoe ging dat ook alweer? Nou, dan leg je uit wat je had gedaan. Ik had een boekje geschreven en ik had wat publicaties. En ik werd gewoon helemaal vergeten, want ik hoorde helemaal niks. Ik kreeg na 3 maanden, dat was niet helemaal waar, na 3 maanden kreeg ik een brief van de voorzitter van de promotiecommissie, Don Mellenberg. Dear Mr. Kok in het Engels. We were very impressed by your zoiets indruk van uw dingen, is interessant, but we regret to inform you that we have formed, due to the great number of applicants, we have formed 2 groups, an A group and a B group. We regret to inform you that you are now in the B group. Ik dacht, nou oké, 20 sollicitanten, ze hebben een A groep met eerste keuze en tweede keuze, dus ik ben het helemaal vergeten. Toen werd ik ineens gebeld door Don Mellenberg. Ja, met Don Mellenberg, voorzitter van. Heb je nog belangstelling voor die job, voor die functie? In de, welke job gaat het ook weer? Ja, maar die is toch al lang. Nee, want we hebben een hele reshuffling is geweest en de commissie heeft weer nieuwe dingen gemaakt. U bent nu bij de laatste 3. Zo, nou, dat is goed nieuws. Ik was dus een van de 3. Even kijken, de tweede was Maurits van der Molen van de Universiteit van Amsterdam. En er was nog een derde, daar ben ik even vergeten wie dat was. Maar dat was inderdaad de belangrijkste concurrent. En toen bleek dat, toen ben ik nog een keer op bezoek gegaan bij de commissie. En ik heb, er zat Vrijda bij en ik weet niet of Elsa zat er niet bij. Mellenberg, Vrijda en nog een paar andere mensen. Nog even uitgelegd wat ik eigenlijk wilde. Want ik zou dan eigenlijk de leeroverdracht van Piet Visser. Piet Visser was een medicus, voormalig voorzitter van een vakgroep fysiologische psychologie die bij het Cornell Laboratorium zat. Die ik nog kende van de vroege periode. Ja. Maar de hele faculteit psychologie was eigenlijk gereshuffled. Er was daar een totale desastreuze situatie. Het was daar allemaal mensen die waren ontslagen. Er waren 3 vakgroepen samengevoegd. Gedragsleer van Duiker en nog een groep en de groep van Vrijda. En er werd allemaal samengevoegd in de vakgroep psychonomie. En daar kwam ik dus als, zou ik als nieuw bakhoogleraar fysiologische psychologie komen. Dus de 2 poten van die psychonomie waren dus de functieleer en de fysiologische psychologie. Ik had dus niet de eigen vakgroep. Dat was wel een beetje frustratie. En dat lukte eigenlijk ook niet. Want eigen vakgroep zou betekenen dat ik uit de psychonomie zou treden. En dan zou misschien de hele psychonomie leeglopen. Want veel studenten kwamen af op de psychonomie vanwege die fysiologische inbreng. Dat vond ik interessant. Maar goed, ik ben daar dus begonnen in als nieuwbakken hoogleraar. Om te proberen mijn nieuwe leeropdracht zo goed mogelijk te vervullen. Dit bleek makkelijker gezegd dan gedaan. De toenmalige faculteit psychologie verkeerde na een reeks van ingrijpende reorganisatie in een zekere staat van ontreddering. In mijn nieuwe vakgroep was de sfeer in het begin onprettig, omdat ik als nieuwkomer met enige argwaan werd bekeken. Medewerkers die door de reorganisaties uit een oude vertrouwde nest waren gestoten, liepen wat voor ongelijk rond. Nou ja, goed, dat is een beetje de sfeer toen. Ik heb hem toch geprobeerd het beste van te maken. Er was eigenlijk geen eigen laboratorium, behalve een slaaplaboratorium van professor Visser. Dat was een beetje een rommelige boel met lege boterhammenzakjes en gemorste koffie. En wat ik gewoon wilde was eigenlijk een laboratorium maken, net zoals dat op de VU was gewend. Ja. Dus ik had toen ik ging solliciteren ook eisen gesteld. En dat was eigenlijk de eerste onaangename ervaring, dus dat de toenmalige decaan, Wiegersma, die zei van ja, je moet hier geen eisen stellen, want dat wordt hier helemaal niet op prijs gesteld. En je moet ook niet te veel nadruk leggen op dat u dus
als hoogleraar fysiologische psychologie de baas wilde zijn over die, al die... Je had allerlei kleine groepjes die zich bezighielden met fysiologie. Ja, dat mocht niet. Ik zei, ja, maar dat kan toch op een schip maar één kapitein zijn. Ja, nee, maar zo zijn we niet gewend hier in Denk. Toen dacht ik, nou ja, god, ik zit in een wespennest, hè. Dus, maar ja, weggaan deed ik niet. Laat het maar zo. Nee, want je bent toch tot 2004... Ja. Dus ik heb toen eigenlijk voor stapje... Ik ben, denk dat ik 2 jaar ben kwijtgeraakt gewoon met het... Met het opzetten van iets wat lijkt op een psychofysiologisch lab. Mm-hmm. Dat was wel iets, maar dat was gewoon maar sterk verouderd. En ik had te maken met een restant in de vakgroep, aardige mensen, maar die waren gewend om de visser te werken. Ja. En die moesten dus nu mijn kok werden. Dus dat was een hele moeilijke klus eigenlijk. Ja. Veel moeilijker eigenlijk dan mijn werk bij de UvA. Ja. Ik heb toen 18 jaar daar gewerkt. Ja, en ik heb toen eigenlijk dat EEG-onderzoek verder uitgebouwd. Ja. Als je, in verband met de tijd ook, als je terugkijkt op je carrière, terugblikt op je carrière, is er dan een bepaalde publicatie waar jij het meest trots op bent, wat het beste typeert, wat jouw werk het beste typeert? Er zijn er een paar. Wat ik eigenlijk, waar ik het meest trots op ben, is het feit dat ik een, niet zozeer die ene publicatie, er zijn er behoorlijk wat. Want wij waren op een gegeven moment bij die output-tellingen die dus elk jaar plaatsvonden, zaten wij als groep eigenlijk bovenaan. Ja. Ook was ik wel trots op. Vrij raar scoorde het hoogst, want die had het ene boek geschreven, The Emotions. Maar dan kwam er een tijdje niks en dan kwam dus mijn groep. Dus dat kwam eigenlijk omdat ik toch in staat was geweest via een aantal postdocs, subsidies en IO's, dat waren er maar 4 of 5, die zaak op gang te krijgen. En dat was eigenlijk de grootste satisfaction, was het. Dus dat liep heel goed. Niet dat eigenlijk meer een organisatorische... En ik had dus wel al die onderzoeksplannen in mijn hoofd. Dus ik schreef het meestal uit, niet allemaal. Sommige AIO's hadden ook een eigen initiatief. Mm-hmm. Maar dan was je toch vaak een beetje erbij betrokken, omdat als het verhaal moest worden opgeschreven, dan moest je dat toch weer... Je weet hoe moeilijk dat is voor... Er was die tijd nog geen onderzoeksschool. Dus... Ik moest alles als het ware redigeren, een enorme klus. Maar dat vond ik eigenlijk het leukste. En ik had dus ook mijn eigen specialisme was dus eigenlijk de selectieve aandacht, zou je kunnen zeggen. Dus het onderwerp van mijn proefschrift, zou je kunnen zeggen, heb ik verder toegespitst meer op de selectieve aandacht. En de mechanismen van selectieve aandacht verder ontrafelen. Dus wat doet selectieve aandacht in het brein en wat stuurt selectieve aandacht? Dat was eigenlijk wat op het laatst steeds interessanter werd. De aandacht scherpte de perceptie aan, zou je zeggen. Dat was al bekend. Het meeste onderzoek was daarop gericht. Maar wat stuurt nou eigenlijk die aandachtsbundel? Wat zijn de oorzaken? De command, wij noemen dat gewoon de command en de performing mechanisms. En daar zijn een aantal hele leuke onderzoeken aan gewijd. Waar dat in het brein dan eigenlijk plaatsvond. En eigenlijk mijn beste prestatie, om jouw vraag te beantwoorden, vond ik mijn beste prestatie. Dat was niet zo de publicatie, maar het mijn boekje. En dat boekje dat heet, dat heb ik geschreven in de periode dat ik bij het NIAS zat, grotendeels. En dat heet Hierarchisch Brein. Dat heb ik gewoon in Nederlands geschreven. Ik dacht, nou, niks mis mee. Nee, niks mis mee. En daar heb ik gewoon eigenlijk mijn colleges die ik gaf in de vakgroep Psychonomie. Die colleges heette toen cognitieve neurowetenschap. Ja. Ik heb eigenlijk die term zelf ingevoerd. Dus naderhand door mijn opvolger is dat een nieuwe leeropdracht geworden. Dat is niet een fysiologisch. Die komt van jou, cognitieve neurowetenschap. Ja. Ik heb het ook in mijn oratie heb ik de term gelanceerd. Van Amerika bestond natuurlijk al. Met de cognitieve neuroscience was als het ware een nieuwe wind die ging waaien. En het interessante daarvan was dus eigenlijk dat je de psychologie niet overboord gooit, maar de psychologische modellen en de kennis van de hersenen schuif je in elkaar. Dus waar de psychologie wordt opnieuw geremapt, of de fysiologie, de hersenkunde wordt geremapt op de psychologie. En dat is dus iets anders dan eigenlijk wat mijn opvolger wilde. Victor Lamme, die wilde eigenlijk van de hele psychologie af. En dat vond ik eigenlijk onbegrijpelijk, want dat iemand zo denkt. En want het is heel belangrijk dat je die psychologische theorievorming, die moet je niet overboord gooien. Maar je moet het waar implementeren in het brein. En als je alleen maar naar het brein kijkt, naar die hersenplaatjes, dan weet je niks.
Dan raak je verdwaald in de doolhof van de hersenen. Ja. En dat merk je nu ook, dat al die publicaties die Science halen, Nature halen, van we found a new center for dit of dat. Daar hoor je, na een paar jaar hoor je er niks meer van. Ja. Anyhow, dat was eigenlijk het leukste, dat boek. Ja. Het was niet een onverbiddelijke bestseller, zoals dat van maar dat van Zwaar, maar dat zijn, was ook zijn de beste boeken vaak, toch? Ja. Allerlaatste vraag. Stel, je zit nu weer op de middelbare school en je zou voor de keuze staan om te gaan studeren. Ja. Zou je dan weer voor psychologie kiezen? Denk je, waarom niet? Of iets ertussenin, want je hebt nu meerdere mogelijkheden. Je hebt biologie met als... Maar ik denk toch liefst studeren in de geneeskunde. Ja. En dat dan niet dat afronden met een artsexamen of zo, geen doktertje worden, maar dat combineren toch met de vak psychologie. Of misschien een soort, als dat er zou zijn, een soort combinatie. Dat bestaat er volgens mij nog niet. Je hebt nu wel een afstudeerrichting biologische psychologie geloof ik. Ja. Maar dat is toch iets anders dan... dus eigenlijk gezondheid. Dank je. Eigenlijk ben ik wel tevreden zoals het gegaan is. En was het ook wel tijd dat ik, toen ik 65 was, dat ik er een punt achter zet. Ja. Maar ik zag trouwens, om dan echt hiermee af te sluiten, dat je tamelijk actief bent op Wikipedia. Ja. Is dat een bewuste keuze geweest om wat te populariseren of zo? Of? Ja, nou dat was eigenlijk, dat kwam door kennis van onze goede vriend van ons, Dolf Koonstam, die was ermee begonnen en die zei, wil jij niet, die was met de psychologie bezig op Wikipedia, wil jij niet dat die biologische kant doen? En toen vond ik dat wel een aardige opdracht en ik had dus een aardig idee, een aardige klus. En ik had dus al mijn PowerPoint presentaties nog liggen van mijn UvA-periode, al mijn plaatjes. En die mooie schema's van, zo zeg ik het zelf, over de amygdala en emoties en emotionele circuits. Dus dat heb ik enigszins gepopulariseerd op Wikipedia gezet. En het leuke is, ik dacht, moet ik jullie even vertellen. Je kan tegenwoordig ook Wikipedia, kan je bij artikelen kijken wat het aantal visitations. Dat is onbegrijpelijk. Artikel over hoe populair dat is. Artikel over emotions. Daar ben ik aan begonnen, dus alle mensen aangevuld, maar grotendeels emotions, dat wordt emoties, moet ik zeggen, dat wordt iets van, even kijken, ongeveer gemiddeld 5000 keer per maand bekeken. Ja. En je kijkt naar de kijkcijfers en die golven zo om het weekend heen. Ja. In de weekend zijn mensen ineens in emoties geïnteresseerd, zoals in Wikipedia. Maar ook een onderwerp als, noem eens wat, in de hersenen, de basal ganglia, basale ganglia, basiskern, denk je nou, is heel specialistisch, ook 2500. Visitaties per maand. Een onderwerp als amygdala, amandelkern, ook verband met emoties. Ja. Ook iets van 3000. Ja. Je denkt aan, hoe is het mogelijk? Ik denk dat het komt door, omdat studenten, misschien vooral studenten geneeskunde, die grote boeken, die vatten dat niet duidelijk samen. Ja. Dat ze gewoon kijken. Ik ga even naar Wikipedia. Ja. Hippocampus is ineens weer een stuk minder populair. Zo zie je hoe je impact kunt hebben, zonder dat je publiceert in een tijdschrift met impactfactor. Nee, maar Vittorio, als ik voor elke visitatie een dubbeltje zou krijgen, 10 euro. Nou ja, tel uit je winst. Okay. Dan zou je nog een extra. Okay. Ja, het is een beetje een druk verhaal geworden, maar... Dat mag de kijker zelf wel. Het is een interessant verhaal geworden. Dankjewel. Oké. Thank you.